What up? DJ, voel me niet meer naar begin nu. Dat we gewoon net silent die. Zet mij nog zo zijn. What up guys? Your favorite content creator is back. Rainy Pretorius and we're back with another episode. Ja guys, aan mijn vijf linkerkant heeft ons voor Mr. L, zoals ik hem zal noemen, Mr. H. Dan heeft ons aan mijn rechterkant voor TJ de Babe. En dat ons aan mijn knap linkerkant. Hoe zeg knap? Aan mijn knap linkerkant het ons voor jab with no cap. Het begint soms zo. Energie. Weet je wat ik op jab? Hij één keer brak je moest eigenlijk hier dus gewoon zien like je moest ook vast op die laatste school. Kijk je mee bro, hij wil bakken wat hij blink bakken wat dan. Nou ik kreeg ons een kleintje, ik kreeg een groot nou hij iets shit. Kijk je shit was dat ik zo'n groot bak dat ik hem haast. Vast meer groot bak en ik staan later van die groot bak was onder die klein bakjes bro. Staan laatst ik zeg waar is hij bro? Kijk toen het nog gewoon niet snap. Kijk toen hij bakken zo om ik kon zo ik check ik staan laatst tegen meer groot bak. Kry raai wat dit dan zei Miris en bonen met je grootste slijt. En jullie schrijven bak. Ik eet hier, ik voel mezelf iets vallen op boven. En mijn muziek kan police doen. Hij paar jaar kon ik klagen eerst maar nou wil ik ora verloren. En je rijdt wat. Doe pas nog zijn oren points. Als ik niet meer met Abri Jonas naam. Vader ik kijk meer toe aan scheppen, kijk hier. Ik kijk hoe het kost. Ik kijk meer toe aan die bro. Hij van enkele leren bro. Je kijk je doet weer. Je gaat motivation verloren bro. Live dat ik opgeleren bro. Kijk weer gewoon, kijk jij posts ook lees eerst dat je nog nooit die posts zo lezen. Kijk je leest dat bij je. Net om die bak te laten nemen, kijk. Die bro is er jaren aan en eet nou. Jij dacht dat we staan zijn nul video vragen. Ah, nou kan je vanuit dat. Kijk je net mijn klein bakjes. Nee. Iya di man. Iya Pak DJ. Wala na nga Jullie waren zetten zo maar altijd op elkaar. Zo gila naman. Pero gross mo siya para fucking pie pero. May hele rubber. Ja, klaar betaal ik was net hier goed sick. Ano yun ka naman may sakit rin mo. Oye, mami ka lang sinuho ka niya ang kalitan. Kung manit mo kumentik. Like a no few. Ay, sikri ko, sikri. Kobe. Lalo ko pikurang yung mga pulong ng chop sa likod na. Baru asik kurang kan. As biya kilo kray po. Easy lah. As lais di kantin. Eu vai ser. No bali lais. Não como as alas, bisa makiraw kom. Hukom dunia la din. The confused customers. Oh. 2.7. Oh my god. Mata di 6 hours no wait ik sal verwonen sa baba. Bro, ni camera na dapat tigil guys guys. Lais. 36 run guys. Senyo kom sa
Was dit dan wat jy met 'n dier cherry vat, guys? Dit werk. Man, bra, hier ons kon klomp Biga Next gekry het. Ja, bra. 36 pakjes Biga Next. Dit nou nie so bedoel nie, bra. Los Ja. Ja. Wat is 'n crasje? Die was 'n crasje. Nee, ik heb zo'n crasje. Iedereen was een crasje, bro. Doe maar weer goed. Dit is meneer Mark Cruyff, DJ. Jullie zoeken mijn lekker spelen. Lijn, bro, mijn vrienden. Van wat? Hier zit er nog wat gepraat. Dat is die niet. We hebben een chili saus ook in mijn maring, loodjam.